motor. Ik ben Reinhard Spronk van Rederij de Jordaan uit Amsterdam. En ik vind dit een verdomd mooie motor. Schipper Henket, wat heeft u voor motor? Nou, dit is een Kromhout gloeikop, middeldruk diesel, 1 cilinder, 30 pk, uit 1926. Een gloeikop, dat betekent dat hij niet kan starten zonder dat je eerst de cilinderkop voorverwarmt. Met een gasvlam doe ik dat. Oorspronkelijk gebeurde dat met een petroleumvergasser. Die heb ik er wel bij, maar die kan ik niet gebruiken omdat je daar, die moet je oppompen. Daar heb je dus druk voor nodig en dus een luchtketel en die heb ik niet. De motor wordt gesmeerd met een apparaat met pumppompjes met 5 leidingjes. 2 naar de zuigerwand, naar de hoofdlagers en 1 naar het kruklager. Die pompjes moeten het doen. Dan moet je controleren met de hand. Naar elke leiding loopt een glaasje, dan kan je zien of die druppelt. Als je met je hand draait, als die druppelt, is het goed. Mits je natuurlijk zorgt dat het smeerapparaat ook vol olie zit. Want het is niet zoals bij een gewone auto bijvoorbeeld, dat het de smeerolie circuleert door het motorblok. De smeerolie wordt 1 keer gebruikt, die valt beneden in het karter en die wordt afgevoerd met een pompje. En that's it. Als je dat allemaal gedaan hebt, dan ga je voorgloeien. Dat betekent dus dat je de vlam op de cilinderkop zet. En dan wacht je tot die heet is genoeg is. Dat kan je zien. Na een minuut of 6, 7 kun je zien. En dan zet je de zuiger bovenin de cilinderwand. Geef je een paar pompjes brandstof. En als dan uit de decompressiekraan witte lucht komt, witte rook, moet ik eigenlijk zeggen, dan is hij heet genoeg. Als dat zo is, dan start ik hem met de hand, omdat ik inderdaad geen lucht heb. En dat gaat ongeveer als volgt. Er zit een hendeltje in het vliegwiel, dat kan je eruit schuiven. Pak je beet en dan, je kan hem niet, zoals vroeger met een auto, door de compressie heen draaien met zo'n slinger. Daarvoor is het allemaal veel te zwaar. Dus je moet heen en weer. Je duwt hem tegen zijn compressie aan. 1 keer, 2 keer en bam. En dan duw je hem er tegenaan. En dan moet hij wegspringen. Dus je moet op tijd je hand loslaten. Dat is heel belangrijk. Er zijn allemaal verhalen van mensen die hun duim gebroken hebben. Of zelfs hun pols gebroken. Of zelfs hun duim eraf. Of zelfs heb ik ooit een verhaal gehoord van iemand die in zijn geheel over het vliegwiel werd geslingerd met zijn hoofd tegen de wand van de machinekamer. Dus het is een werkje wat je geconcentreerd moet doen. Over olie in het karter. Je hoort wel eens dat zo'n 1 cilinder op zijn smeerolie kan gaan lopen. Ja, op hol slaan. Heeft u dat wel eens meegemaakt? Ik heb het gelukkig nooit meegemaakt. Ik heb het wel bijna meegemaakt. Ik heb op een gegeven moment op tijd gemerkt dat mijn brandstofpomp een beetje lekte. En dat is dus gewoon brandstof, dus dat is gewoon diesel. En dat via het lager loopt dat in het karter. En als je dan dat een winter zo laat gebeuren, dan staat je karter inderdaad staat een laag diesel in. Als hij dan aanslaat, dan slingert
het als het ware samen met de zuurstof of de lucht van onderuit het karter slingert er dan olie mee naar boven. En dan gaat hij op hol slaan. Dus dan gaat hij branden op de olie die in het karter zat. En als dat gebeurt, dan gaat hij dus steeds harder lopen. Kan je hem ook niet meer stoppen, ook al zet je hem in zijn werk of wat ook. Dan moet je al wel bijna het karter met een hamer stuk slaan, wil je hem ophouden. Doe je dat niet, dan verlaat het vliegwiel het schip. Op een gegeven moment breekt het af. En dan verlaat het vliegwiel het schip door de zijkant van de machinekamer. Ja. Stuurboord of bakboord? Ik denk stuurboord. Hij draait zo op, rechtsom. Ik denk dat hij die kant op wil. Maar dat zeker weten doe ik dat niet. Nou, dan ga ik een bakboordkant staan. Ik heb wel gecontroleerd hoor, of er olie in het karter staat. En daar staat niks in. Maar dat is inderdaad een voorkomend iets, ja. Iets wat ook wel eens schijnt gebeurd te zijn vroeger, is dat mensen probeerden te starten op zuurstof in plaats van op lucht. En als je dat doet, dan ontstaat er een alles verwoestende ontploffing. Dan ontploft de hele motor. Wat heeft u voor schip? Dit is een sleepboot, type Amsterdammer.
En dus we hebben altijd hier in Amsterdam gevaren voor de KNSM. En deze sleeboot zette dan het personeel over van de vaste wal naar de werf. En u bent dus nu de nieuwe eigenaar? Ja, dat klopt. Ik ben er erg gelukkig mee. Ik ben een tijdje zoekende geweest naar een mooie originele sleeboot. En we voeren vroeger altijd door Amsterdam heen en dan kwamen we hem tegen. En dat was eigenlijk altijd een gesprekstof, deze sleeboot. En nu stond hij te koop. En daar ben ik ontzettend blij dat ik hem heb weten te kunnen kopen. Hoe oud is deze boot? Deze sleeboot is gebouwd in 1926 bij Honsbos in Alkmaar. Hij is gebouwd voor de KNSM. En het bijzondere van deze sleeboot is dat hij nog een tijdje in Curaçao is geweest, in Willemstad. En toen hebben we hem vlak voor de oorlog weer teruggehaald naar Nederland. En het bijzondere is dat hij eigenlijk in al die jaren dat hij nu bestaat, eigenlijk weinig veranderd is aan het schip zelf. Dus eigenlijk bijna alles is nog origineel uit 1926. Wat wil jij ermee gaan? Ik wil hem eigenlijk weer helemaal restaureren en behouden eigenlijk. Varend behouden. Want zulke soort stukjes geschiedenis moeten worden bewaard voor de toekomst. Okay.